De racecirkel in Deemsvaart is een nieuw initiatief voor mensen die even willen bezinnen. Maar het is een labyrint met keien. Ik loop even naar binnen. Suggesties worden gegeven bij de entree. Wat je eventueel kunt doen voor je het labyrint loopt, want het is geen doolhof. Hoeveel keien er precies liggen weet ik niet. Dat zou ik moeten vragen aan de initiatiefnemer. Ik zal even kijken of we die nog te spreken krijgen vandaag. Willem, fijn dat we even op bezoek zijn bij u. Want ik had u een vraag willen stellen over het labyrint die onlangs is geopend. Ik ben er ook geweest, even gekeken. En ik vroeg me af wat... Hoe is dat ontstaan, dat idee, om dat hier te organiseren? Of aan te leggen, beter gezegd? Ja, een labyrint maken, dat is eigenlijk een heel spontane inval geweest. Ik kwam ermee in aanraking in Groningen, waar ik theologie en religiestudies volg. Mm-hmm. En het fascineerde me. Ik ben in Ierland, waar ik een tijd gewoond heb, zelf veel in stone circles geweest. En ja, dat zijn toch wel wat magische plekken, zonder daar al te... raar over te doen. Mm-hmm. En het labyrint heeft een hele oude geschiedenis, ja. Waarin mensen antwoorden vinden. En, antwoorden op? Om antwoorden op de, we noemen de wat tragere vragen, de levensvragen. De levensvragen. Ja. Je stapt een labyrint in en je weet eigenlijk niet goed waar je aan begint. Mm-hmm. En je loopt het rond. Het is heel prettig om het te lopen. Maar we adviseren mensen vaak van, neem een vraag mee, het labyrint in. En overdenk die vraag. En zo kom je al wandelend door die gangen die steeds weer een wending nemen, kom je in het midden terecht. Nou, daar hebben we een heerlijke grote steen neergezet. Dan kan je heerlijk zitten over het landschap, een mooie reestal uitstaren. En die vraag is even op je in te laten werken. Oké, hoeveel stenen liggen er eigenlijk? Daar liggen een kleine 500 stenen. En waar komen die vandaan? Wat voor stenen zijn het? Ja, die stenen die, daar ben ik op een prettige manier aangekomen. Ze lagen ergens een 30 kilometer hier vandaan. Ja. En daar was iemand die wilde er vanaf. Okay. Wij wilden ze wel meenemen. Mm-hmm. En dat gebeurt tegenwoordig. We leggen nog veel meer stenen aan, hier ook grote stenen. Mm-hmm. Ik dacht dat het heel moeilijk was om aan te komen, maar het blijkt voor mensen vaak lastig te zijn. Dat was mooi meegenomen, ja. Letterlijk en figuurlijk. En ja, dat is dan de achtergrond. En toen dacht u op een gegeven moment, dat ga ik ook bij mij in Deemsvaart aanleggen. Ja, er waren wat vrienden. En die vonden het ook een leuk initiatief. En we hebben daar, we staan ook samen achter. We staan samen bij. En we bieden het gewoon aan. Het zit ook wel heel erg in dat we merken dat hier het weggetje, het racedal in, dat het tegenwoordig in de coronatijd ontzettend druk bezocht wordt. En mensen, ja... Mensen die de natuur opzoeken, zeg maar. Ja, maar vanuit mijn achtergrond als geestelijke verzorger denk ik dat ze naar meer op zoek zijn dan natuur alleen. Ja. Je moet ruimte hebben. Ja. En je zit ook in een verwarde tijd. Mm-hmm. En dat maakte eigenlijk dat ik iets had van, laten we iets aanleggen wat gewoon vanaf de weg toegankelijk is. Waar mensen vrijelijk in kunnen. Er kunnen nieuwsgierig in. Die denken van, dat is leuk om te doen. Dat ga ik eens proberen. Je kan het gewoon wandelen. Maar ik heb ook in mijn achterhoofd gehad, het kerkhof is hier dichtbij. En ik zie af en toe ook mensen hier naar het kerkhof gaan. Mm-hmm. Om nog... dierbaren te bezoeken. Ja. En met name in de kerkelijke traditie hadden labyrinten daar ook een functie in. Dat men dus, wat men noemde, reflectie had. Dat je staat stil bij het graf, maar je staat ook stil bij je eigen leven. Mm-hmm. En dat is ook een mede-achtergrond geweest. Dat ik het heel prettig vond om dat aan te kunnen leggen. Het is een soort... Ja, en wat kunnen mensen verwachten die er gebruik van maken? In ieder geval een goede ervaring. Dat kan een prettige ervaring zijn.
Het kan ook een ervaring voor sommigen zijn van, wat doe ik hier? Mm-hmm. Ja. Maar dat hangt er net van af waar je op dat moment in je leven staat. Maar voor nieuwsgierige mensen is het een prima ding. Voor mensen die op zoek zijn naar wat spirituele achtergronden ook. Mm-hmm. Ja. En het is een heel neutraal iets. Er zit niets heidens aan, om het maar zo te noemen. De kerk heeft er eeuwenlang gebruik van gemaakt. Ja. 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 Maar je vindt ze overal ter wereld trouwens. In Zuid-Amerika, bij de Native Indians, in India vind je het. En in Nederland nu ook, in Deemsvaart en ook op andere plekken in Nederland. Ja, er zijn een honderdtal labyrinthen. Dat heeft ook wel een beetje meegemaakt, hoor. Dat ik merkte vanuit Groningen van de studies dat het in de opkomst is. Life coaches, zoals dat tegenwoordig zo mooi heet. Ja. Maar ook dominees en zo. Ja. Kloosters. Ik heb nog een vraag hier of ik in Bergen mee wil denken. En Bergen aan Zee mee wil denken met het klooster. Om een labyrinth aan te leggen. Dus mensen zijn wel, ondanks het feit dat kerken leeglopen, op zoek naar zingeving. Mensen zijn altijd op zoek naar zingeving. Een labyrinth is een heel intuïtief iets. Dat, kijk, als geestelijk verzorger praat je met mensen van hoe is het met je en waar loop je tegenaan? En dat is het gesprek. Mm-hmm. Het gesprek en stilte, het aanwezig, met elkaar aanwezig zijn is natuurlijk heel goed. Maar een labyrinth is iets voor jezelf, waarin je naar intuïtieve antwoorden gaat zoeken in jezelf. Oké, duidelijk. En is het... Freud zou zeggen van, je wordt je eigen psychiater. Op zo'n manier, ja, dat klinkt positief. Ja. Alhoewel ook... moet het ook niet te zwaar maken. Precies. Het is gewoon leuk om te doen. En is het elke dag toegankelijk? Het is altijd toegankelijk. Oké. Ja. En wat is er... is er nog een hoe zeg je, hoe vraag ik dat? Een moment op de dag of in de nacht dat het de voorkeur heeft om een labyrinth te lopen? Labyrinthen liggen er gewoon. En labyrinthen kan je bezoeken wanneer je maar wil. Okay. En als mensen hier s'nachts rond willen scharrelen, dan hoop ik dat de hond van de buren niet aanslaat. Die woont ongeveer 60 meter verderop. Ja. Maar welkom. Gebruik het gewoon. Het is een cadeautje aan avaries. Oké, bedankt voor het interview.